Drempeltjes nog starten met beton, hè, dat we mooie dichte drempels krijgen. En dat is eigenlijk een van de laatste werkzaamheden die we hier doen hadden. En dat ben we de hele dag mee bezig eigenlijk. Want er komt met zo'n mooie printmotief van een steentje. En dan is het aan de kant van Mediawerk. Verkeer kan je het aan de eind van de middag weer over de Roenwijn Noord in Dokkum rijden. Deze weken wie de dik dicht, omdat er herstelwerk uitvierd worden moest. Vanwege de Benelux Tour van eind augustus. Dan moesten de drempeltjes erbij voor de fietsers, waardoor dan gaat er wat drama die man erin te vliegen. En dan moesten alle drempeltjes erbij om het kleed en vlak te maken. En dan moet het spul weer omgebracht worden dus. Joet waard het betonstwaard voor de drompels in de dik. Het is de bedoeling dat de dik om 4 uur weer riepen kan. De omleidings die binnen dan weer van de baan. Vanuit de handkant kon ze de paralleldik delen en aan de andere kant moest even de omdak omheen. Hè. Als je dat van week die bregen er nog uit en dan moest het verkeer wel langs. Dat was even de strubbeling, maar het is goed oplost hadden.